Op 9 juni gingen Amstelveeners weer naar de stembus. Weet je nog wat we hebben gestemd? En op wie? Alexander Pechtold. Zojuist heb ik aan de jongeren uit Villa El Salvador, uit Peru, uitgelegd hoe het vandaag in Amstelveen gaat met de verkiezingen. Misschien is het leuk om te vragen hoe het in Peru zou gaan. Bueno, primero en Villa El Salvador se obliga a elegir, a sufragar, es decir, si no votas hay multa. Otro que, bueno, hay menos candidatos por lo que elegir. Ten eerste is men verplicht om te stemmen in Villa El Salvador. Ten tweede zijn er niet zo heel veel kandidaten. En ten derde zijn de stembussen ook wat minder veilig dan die hier. Ja, om 9 uur slaat het stembureau en dan openen we de bus. En dan stemmen we eerst zeg maar, per partij. Dat geven we door. En als we dat gedaan hebben, dan doen we het zeg maar, op kandidaat. Dus we tellen hem 2 keer. En als hij niet klopt, dan tellen we hem nog 2 keer. Alors on chante. Alors on chante. We hebben een paar stembureaus waar de opkomst iets lager was dan verwacht. Daar hebben we een paar van weggehaald en we hebben de reservetellers aangesproken. Die hebben dus allemaal van huis op het laatste moment moeten bellen. Vanaf 8 uur zijn we beginnen met bellen tot 8:55 aan toe. Hebben jullie dat van gemerkt over die aantal mensen? Het schijnt de opkomst minder te zijn dan vorig jaar. Dat is lokaal. Dat is lokaal, want de opkomst denk ik dat in Amstelveen best zeer redelijk te noemen valt, maar we hebben wel veel gemerkt natuurlijk van de grotere stembiljetten die dus niet meer in de kliko's passen als ze opgevouwen zijn. En daardoor ook harder en steviger en ook meer ruimte daardoor innemen. Hallo, dans. Hallo, dans.